Het zou toch wel ontzettend vervelend zijn als we een hartinfarct missen omdat je denkt dat je corona hebt. Mijn naam is Felix van der Wissel, ik ben huisarts in Amersfoort. En wat mij bezighoudt is met name mijn zorgen over het feit dat veel mensen eigenlijk niet naar de huisarts bellen als ze toch klachten hebben die kunnen passen, bijvoorbeeld bij een hartinfarct of andere klachten, omdat ze denken dat we te druk zijn of omdat ze denken dat het bij corona past. Bijvoorbeeld een hartinfarct geeft ook druk en benauwdheid klachten. En dat is eigenlijk ook een van de klachten waarvoor Rutte zei dat je nu niet eigenlijk naar buiten mag. Nou, en ik wil juist graag dat je wel even contact met ons opneemt, omdat wij dan kunnen verifiëren, past dit nou bij corona of willen we je toch gewoon nakijken in onze centra of eigenlijk op de coronaspreekuren dan wel op onze schone huisartspraktijk. Ja, het is wel weer een redelijk drukke dag. Oproep om veel met video te bellen, merk ik dat wel gevolgen heeft. We willen heel graag als artsen juist video bellen, want dan zien we de mensen. Want ik heb eigenlijk 5300 patiënten in mijn praktijk en ik ken niet iedereen bij naam en bij stem. En als ik iemand zie via videobellen, dan merk ik dat ik dan direct eventjes weet wie het is. En dan zit vaak de hele geschiedenis erbij. En dat werkt echt super plezierig. Dus echt een oproep aan iedereen om de huisarts te helpen door video te bellen. Ja, en persoonlijk moest ik wel even denken aan deze week. Want ik had eigenlijk mijn meivakantie gepland deze week. En ik had anders in Zuid-Afrika gezeten. Dus echt een hele mooie reis. Omdat ik van de zomer eigenlijk niet op vakantie zou gaan, was dit mijn zomervakantie. En dat is wel sneu, vind ik voor mezelf. Maar als ik dan kijk naar alle andere mensen die allemaal geen werk hebben of hun bedrijf onder druk zien staan, met name de mensen in de horeca, dan heb ik het echt supergoed en kan ik dat allemaal wel relativeren. En denk ik ook, het komt allemaal wel weer.